Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een bericht dat minister Silvania met een voorstel komt over het CMC. Waar gaat het om? Er is al lange tijd, eigenlijk sinds de oprichting van het CMC, een grote schuld op het gebouw. Met het College Financieel Toezicht is zij al langer, de minister van Gezondheid en minister van Financiën, bezig om te kijken hoe deze schulden kunnen worden opgenomen in de begroting en dergelijke. Maar nu is Silvania met een reactie gekomen waarin hij stelt dat er is gesproken met de algemeen directeur van het instituut en in de Raad van Ministers. Maar een belangrijk punt zou moeten zijn dat het land verantwoordelijk blijft voor de kapitaalkosten voor de bouw van het nieuwe ziekenhuis. Dat is namelijk 18 miljoen gulden per jaar. Maar dat het beslissende punt volgens de minister is dat het ziekenhuisgebouw eigendom van het land moet worden. Het land zal dan zelf de kapitaalkosten van de leningen dragen. Bovendien zal het land aparte afspraken maken over de aflossingen van de leningen aan een consortium dat verantwoordelijk is geweest voor de bouw van het ziekenhuis. Dus in plaats van elke keer meer kijken wat er betaald moet worden, is het de bedoeling dat er een weg wordt ingeslagen waarbij het ziekenhuis eigendom wordt voor het land, van het land, die dan ook verantwoordelijk is voor de schulden. Daarover heeft minister Silvania een brief geschreven aan het CFT. 3 opvarenden vermist. Een opmerkelijk verhaal gisteren. Een antidrugsoperatie van het stationsschip Zijne Majesteit Groningen is veranderd in een zoekactie naar 3 vermiste personen. Dat gebeurde nadat er een GoFast wegvaarde en vanuit de kustwacht geschoten is op de GoFast. Toen kwam er een explosie op het bootje en sinds die tijd worden 3 mensen vermist. Er wordt uitgebreid gezocht door Defensie Caribisch Gebied, Kustwacht Caribisch Gebied en de Amerikaanse kustwacht. Het is de vraag of daadwerkelijk de 3 opvarenden nog gehaald kunnen worden. En het is natuurlijk ook een zaak die moet worden onderzocht waarom er geschoten was en of er reglementair geschoten is. De bevolking van Curaçao bedraagt 155.826 personen. Dat is een van de conclusies van de volkstelling Census 2023. Van dit aantal mensen dat op Curaçao woont is ruim 70.000 man en ruim 85.000 vrouw. Dat betekent dat het aantal vrouwen nog steeds groter is dan het aantal mannen op Curaçao. En wat de hele bevolking betreft is deze tussen 2011 en 2023 met 3,5% gegroeid. Volgens de volkstelling waren vorig jaar 82 mannen per 100 vrouwen. En dat is nu iets minder. Dus het aantal vrouwen ten opzichte van het aantal mannen wordt alleen maar groter. Verder het aantal mensen dat boven de 65 is en ouder, dat neemt natuurlijk toe en het aantal kinderen neemt af. Elsa Roosendaal is geen leider van de Democratische Partij meer. Dat heeft de Politica gisteren in een persbericht laten weten. Elsa Roosendaal zat natuurlijk 4 jaar voor de man in het parlement. Daarvoor was ze actief voor de partij PAIS. Maar bij de verkiezingen van 2021 was ze de lijsttrekker van de Democratische Partij. Ze haalde toen niet voldoende stemmen om in het parlement vertegenwoordigd te zijn. De afgelopen 3 jaar is zij politiek niet heel actief geweest. Ze heeft zich wel gestort op een studie rechten aan de universiteit. En 4 maanden geleden heeft ze aan het bestuur van de DP gezegd dat ze niet langer politiek leider is van de partij. En dat heeft ze nu ook publiekelijk bekendgemaakt. Aanhoudingen, zaak Venema. We hadden het er gisteren al over in de uitzending van Extra Journaal dat er meer mensen zijn aangehouden in een moordzaak die enige tijd geleden is. 2018 verdween Mike Venema. 2019 werd zijn lichaam in een pick-up aangetroffen nabij Sjoerd in de Caribische Zee. En nu, na al die jaren, zijn er verschillende mensen aangehouden. In de afgelopen periode 5 mensen. 2 in Nederland, 3 op Curaçao. En op Curaçao gaat het om een 33-jarige vrouw en 2 mannen van 22 en 26 jaar. Wat opvallend is dat de personen die zijn aangehouden nu weliswaar 22, 24, 26 jaar oud zijn. Maar toen, in 2018, nog jong. Het ging toen om een 16-jarige, een 18-jarige, 2 personen van 20 en 1 van 27... die ten tijde van de verdwijning van Mike Venema volgens de politie betrokken zijn geweest bij de moord op deze man.
OM houdt veel geld criminelen in. Dat blijkt uit cijfers die bekend zijn geworden. De Extra schrijft erover dat er in 2023 8 miljoen gulden in beslag is genomen van crimineel verkregen geld. Het gaat om spullen die dan bijvoorbeeld bij een veiling zijn verkocht, boten, auto's, huizen en dergelijke. Ter vergelijking, in 2022 was dat nog 1 miljoen gulden, dus het is flink gegroeid. Daarnaast zijn er auto's die in beslag zijn genomen ten gunste gesteld aan bijvoorbeeld de kustwacht of de politie. En huizen die in beslag zijn genomen zijn gebruikt onder meer voor shelters, opvangtehuizen voor slachtoffers van mensensmokkel. Autodieven opgepakt. Dat gaat over een verhaal van mensen van een man die een auto stal bij Mambo, maar niet doorhad dat die auto van een rechercheur was, dat er een GPS in zat. Een manier om te achterhalen waar de auto zich bevond. Dus hij ging rustig wat rijden, maar werd kort daarop bij Marie Pompoen bij de Boulevard supermarkt aangehouden. Dus lange tijd kon hij niet van zijn gestolen auto genieten. En later op de dag was er ook nog een heel ernstig auto-ongeluk waarbij een auto op de zijkant terecht kwam. Dat gebeurde op de Schottengatweg Oost, ter hoogte van FedEx. De chauffeur, een vrouwelijke chauffeur, raakte gewond en moest naar het ziekenhuis worden gebracht. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Aruba. We beginnen op Aruba, want daar zijn 3 personen aangehouden in verband met een onderzoek naar mogelijke corruptie rondom de uitgifte van verblijfsvergunningen. Er zijn ook doorzoekingen geweest bij het ministerie van Integratie en op het bestuurkantoor en bij DIMAS, de organisatie die aanvragen voor vergunningen tot toelatingen verwerkt. De minister die verantwoordelijk is voor de integratie, Glembert Kroes, zegt niet betrokken te zijn bij het onderzoek, maar wel het onderzoek te steunen. Het gaat allemaal om de zaak Portulaca. Dat is een zaak die draait om mogelijke zwendel rondom de uitgifte van verblijfsvergunningen in de periode van 2020 en 2022. Minister-president Evelien Wever-Kroes heeft laten weten dat de overheid haar volledige medewerking aan het onderzoek geeft. Ze onderschrijft het belang van integriteit in het ambtenarenapparaat en het overheidsproces, waarbij er gevolgen zullen zijn als integriteit wordt geschonden, aldus de minister-president. Dan gaan we naar een interview met Yvonne Wolthuis-Olf. Zij is van Fundación Gente y Medio Ambiente en strijdt al lange tijd voor het recht van iedereen op Curaçao om aangesloten te zijn op water. Nou, we hebben 23 mei een vergadering gehad in het parlement. Er zijn 2 moties aangenomen waarin wordt gesteld dat mensen niet zonder water kunnen blijven op Curaçao. En de overheid wordt gevraagd daar meer werk aan te verrichten. Minister van Economische Ontwikkeling, Ruisandro Seintje, liet weten dat het om iets meer dan 1000 huizen gaat die niet aangesloten zijn
op water. Een deel van die huizen zijn ook niet meer bewoond. Maar in ieder geval, het parlement heeft laten weten dat ze er werk van willen maken. Aan Yvonne Wolthuis-Ol vroegen we: is het zover? Zijn we waar we wezen willen in de strijd om ervoor te zorgen dat iedereen op Curaçao aangesloten is op het water? Laat ik eerst zeggen dat ik wel heel blij ben dat er eindelijk aandacht is gekomen. En ook dat de staten moties hebben aangenomen. Ik zou het zelfs nog wat scherper gedaan hebben. Ik zou een ultimatum gesteld hebben, maar oké. Dat is natuurlijk aan de indieners geweest. Maar we zijn er nog lang niet. Maar die indruk kreeg je wel, sorry dat ik je onderbreek, want de minister zegt er zijn iets van 1000 huishoudens zonder water. Een deel daarvan wonen mensen niet meer in en dergelijke. Er wordt niemand afgesloten meer zonder water. Waarom zijn we er niet? Omdat er nog steeds afgesloten wordt. Terwijl er wordt gezegd dat dat niet gebeurt. Ja, precies. Gemiddeld wordt er nog 1 huishouden per week afgesloten. Hoe weet jij dat? Ik heb niet zo lang geleden een heel uitgebreid gesprek gehad met de ombudsman. Oké, en die krijgt dat ook te horen? En die krijgt dat ook te horen. Mensen melden zich bij hem aan. Is deze motie dan niet voldoende? Wat moet er nog meer gebeuren? Laat ik eerst stellen dat Aqualecta die heeft eigenlijk zijn administratie niet goed op orde. En dat is niet iets wat nu is, maar dat is al iets wat sinds 2012 speelt. De vorige ombudsman die heeft daar ook al aandacht over gevraagd. Aqualecta die wil of kan de exacte gegevens niet geven, want zeggen ze, dat is privacygevoelig. Maar het betreft natuurlijk veel meer mensen. En 1020, dat is gewoon, om het maar op z'n Amsterdams te zeggen, natte vingerwerk. Natte vingerwerk. Is het dan ook meer voor de bühne een verhaal geweest van jongens, het valt wel mee, terwijl het in de praktijk dus niet meevalt? Ja, het zou best kunnen zijn. Zover wil ik niet eens gaan, maar het zou best kunnen. Je hebt met de ombudsman gesproken. Je hebt veel overleg ook in Nederland met organisaties die daar ook mee bezig zijn. Want in Nederland is er ook een uitspraak van de rechter geweest waarin wordt gesteld dat een kind, volgens mij ging het vooral om een kind niet mag opgroeien in een huishouden zonder water. Wat zijn de stappen die je nu gaat nemen, kunt nemen? We zijn met een flink aantal sociaal advocaten in Nederland ook bezig om toch verder te gaan. Want het kan niet zo zijn dat je iedere keer naar de rechter zou moeten stappen om een uitspraak te gaan vragen. Het moet gewoon allemaal goed geregeld zijn. Het staat ook allemaal in de doelen. Hè? De Verenigde Naties hebben in 2015 de SDG's aangenomen. Het Koninkrijk der Nederlanden heeft het ook gedaan. Daaronder hoort Curaçao ook bij. Curaçao heeft die SDG's ook geaccepteerd. Wat voor mij heel belangrijk, of wat voor ons heel belangrijk is, dat de armoede die moet teruggedrongen worden. 2030 zou dat zo moeten zijn, maar dat gaat natuurlijk nooit lukken. Maar ook schoon drinkwater en sanitaire voorzieningen, dat mensen dat hebben. En dan gaan we naar Mexico en Amerika, want president Joe Biden heeft verdergaande maatregelen genomen. Hij sluit de grens tussen Amerika en Mexico in die zin dat er verdergaande maatregelen worden genomen om de druk op het asielstelsel in Amerika te verminderen. In een presidentieel bevel wordt geregeld dat aan de zuidelijke grens geen asielvragen meer ingediend kunnen worden als er daar te veel migranten oversteken. Er geldt een humanitaire uitzondering voor kwetsbare groepen zoals kinderen zonder ouders, maar in de praktijk komt het erop neer dat de zuidgrens van Amerika gesloten is voor asielzoekers. En dat is een forse stap. Het zou te maken kunnen hebben met de verkiezingen voor een nieuwe president in Amerika. Omdat natuurlijk de Republikeinse partij onder leiding van Trump veel feller is op het gebied van immigratie en asiel dan de regering van Joe Biden. In ieder geval werd al verwacht dat Biden het migratiebeleid zou gaan aanscherpen, omdat hij onder grote politieke druk staat.
In Mexico is natuurlijk pas een nieuwe president verkozen. Die wordt pas later dit jaar daadwerkelijk benoemd tot president, Claudia Sheinbaum. Maar in ieder geval heeft Biden al een gesprek met haar over de telefoon gevoerd. Of het hierover gegaan is, dat lijkt me wel, maar dat is niet bekendgemaakt. Dit was het belangrijkste nieuws. Wij zijn er morgen weer met Extra Journaal en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.